Mijn naam is Angela Mombars. Ik ben 47 jaar en ik maak historische kostuums. Ik ben heel erg geïnteresseerd in hoe ze die kleding maakten vroeger. En ik ben dan heel erg benieuwd of ik dat ook kan. Dus ik vind het zelf heel erg leuk om de lat vrij hoog te leggen. Dus ik kies altijd hele ingewikkelde kostuums met veel details. En dan ga ik proberen erachter te komen hoe ze dat gemaakt hebben en of ik dat ook kan. Het eerste wat ik ga doen is ik ga me heel erg verdiepen in deze kleding. Dus wat is het? Waarom draagt die mevrouw het? Welk land is het? Hoe oud is de mevrouw? Allemaal dat soort zaken. Nou, als ik alle informatie heb vergaard, dan ga ik eerst op zoek naar de materialen. Daarna begin ik met het maken van het patroon. En als het patroon klaar is, dan maak ik altijd eerst een proefmodel om te kijken of het patroon goed is. In de tussentijd zijn hopelijk mijn materialen allemaal binnengekomen. En dan kan ik gaan knippen in de echte stof. En dan is het een kwestie van in elkaar zetten. Ik ben momenteel bezig met reconstructie van een jurk in opdracht van het Limburgs Museum voor een tentoonstelling over de prinsessen van Thorn. Deze jurk is eigenlijk een heel specifiek voorbeeld van de dracht, van de hofkledij van de dames van het stift Thorn. Het is de kleding die tijdens officiële gelegenheden gedragen werd en die aan allerlei regels was verbonden, dus alles stond eigenlijk voorgeschreven. Het was een hele specifieke dracht. Dit is de onderrok, wat je hier ziet, die witte, maar er komt straks een oranje rok komt er overheen. Dat is een zijde, is dat, met een jacquardzijde met een gouddraad ingeweven. Die wordt speciaal gemaakt voor dit kostuum, die stof, door een weverij in Duitsland. En ik heb meer dan 8 meter nodig daarvoor. Naast hetgene wat je hier ziet, zal er straks ook nog een oranje zijde sjerp gedragen worden over de borst van deze stof. We hebben daar een hele mooie oranje moiré zijde voor gevonden, precies zoals het origineel ook was. Het was voor de dames van deze stand, van deze adel zeg maar, was het wel heel erg belangrijk om te laten zien aan de rest van de wereld dat je dat geld had. Dus dus je liet zoveel mogelijk het breedte van de stoffen hangen, met zoveel mogelijk plooien erin, waardoor je nog meer stof nodig hebt. En dat is echt een teken om te laten zien dat je gewoon uit een hele rijke familie kwam. En bijvoorbeeld ook het doorgeweven gouddraad in de jacquard van de zijde. Ja, dat is natuurlijk voor gewone mensen onbetaalbaar.